Een warm welkom voor Elke Bakker uit Dokkumjoerd bij zijn zoon in Damwoudt. Daar is het feest, want Bakker is 108 jaar oud geworden. En daarmee de oudste man van de Benelux. Ik burgemeester Marga Waanders kwam even deel bij de man die in jochentje zien Bennewaard op het Ameloon. En nog altijd geniet je kin van het leven. Ja. Gefeliciteerd met uw 108ste verjaardag. 108. 108, ja. Ja, mensen, je weet het alweer, 108. 108, ja. En net een dij minder. Ja, 100 daarna, ja, mooi hè. Ja. Wat is nou het geheim van je heid? Nou, dat hij een heleboel dingen altijd heel rustig opneemt. En hij neemt eigenlijk geen alcohol. Vroeger wel eens een beetje, maar nu de laatste jaren net meer. En hij eet gezond. Letty die kookt voor hem, Boudine, ik. En altijd verse groenten. En eens wat fruit. En hij sliept een prot. Hij gaat om zo'n jaar wachten in onze bed. En maas komt de thuiszorg en die helpt hem weer uit bed. En dan is het een uur is 8. Hij sliept de hele dag de nacht terug. Onder een dikke wollen dekken, iedereen klaagt door de warmte, maar hij net. Het is mooi dat je zo ouder wordt, hè? Maar 108, nou ben je dus de oudste man van de Benelux. Ja. Wat zei dat jou? Nou, dat is prachtig. Alles is nou prima. En ik gooi geen bril om. Ik ben ook nog goed, gezond. Dat reken maar dat er nog wat bij komt. Ja, wel hè.